Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज इंशाअल्लाह ताला Op 29 augustus 2014 werd de vrijdagspreek gehouden door Hazrat Mirza Masroor Ahmad, de vijfde kalif, tijdens Jalsa Salana UK in Hadiqat al-Mahdi, Londen. Na de recitatie van Surah al-Fatiha wordt de vrijdagspreek gehouden. De Nederlandse vertaling hiervan wordt weergegeven. Vandaag begint de Jalsa Salana in Groot-Brittannië. Het vrijdagsgebed is ook een deel van de jaarlijkse bijeenkomst. Zoals ik in de vorige vrijdagspreek vermeld heb, komen de gasten van de Jalsa met een nobele intentie. De intentie is namelijk het vergaren van kennis over het geloof, het verbeteren van de spirituele status en het vermeerderen van goede daden. Verder moet men proberen om het geloof de hoogste prioriteit te geven in vergelijking met het wereldlijke. Men moet nog meer aandacht besteden aan het dienen van God dan voorheen. Als iemand deze richtlijnen reeds volgt, moet hij deze nog sterker volgen. Ook moet men speciaal aandacht besteden aan ons gebeden. We moeten streven om ons gebeden op zulke manier te verrichten, zoals God en zijn boodschappers het voorgeschreven hebben. In de Heilige Koran werd het volgende voorgeschreven. En ik heb de djinn en de mensen slechts tot mijn aanbidding geschapen. Hazrat Masih Maud alayhi salam, de beloofde Messias, zei: deze vers verklaart dat mensen geschapen zijn om hem te aanbidden en te herkennen en zich aan hem over te geven. Elke persoon die de Jalsa bijwoont, moet proberen om de nabijheid en de tevredenheid van Allah te bereiken.
Zo niet, is al zijn moeite om naar de Jalsa te komen tevergeefs. Dit is een grote verantwoordelijkheid die dubbel zo groot is voor de werkers van de Jalsa. Zij moeten immers niet enkel de gasten dienen, maar ook de Jalsa bijwonen en daarvan profiteren. Het is belangrijk dat de gasten, de gastheren en de werkers zich herinneren dat deze 3-daagse Jalsa een gelegenheid is om de eerder vermelde doelen te bereiken en vooruit te gaan in het geloof. Het is de bedoeling om zulke sfeer van gelovigen te creëren dat als voorbeeld dient voor de wereld. Hazrat Masih Maud alayhi salam zei: de harten van mijn volgelingen zijn naar het hiernamaals gekeerd. Dit betekent dat zijn volgelingen altijd bezorgd zijn over het hiernamaals. Om deze niveau te bereiken, moeten we inspanningen leveren om de beste daden te doen. Nadien moet men het volgende tot God bidden. O God, leid ons op het rechte pad met uw zegeningen, zodat wij uw tevredenheid kunnen bereiken. Vul mijn hart met liefde en de angst om nooit uw toren te treffen. Leid mij, zodat mijn elke stap zich keert in de richting die gij hebt voorgeschreven. God, de Almachtige, heeft ons niet enkel de manieren van aanbidding geleerd, maar daarnaast ons ook opgeleid met de beste morele waarden. Hazrat Masih Maud alayhi salam zei dat een mens het echte geloof niet kan ervaren totdat hij prioriteit verleent aan het gemak van zijn broeder ten opzichte van zichzelf. Dit is een moeilijke taak. Het is niet eenvoudig om dit na te leven. Vaak wordt er gedacht aan het gemak van een andere, zonder dat men zijn eigen gemak in drang brengt. Het komt weinig voor dat iemand zijn eigen gemak opoffert om voor iemand anders te zorgen. Hazrat Masih Maud alayhi salam zei dat men geen echte gelovige kan zijn totdat men het leed van een ander niet aanziet als zijn eigen leed. Dit is ook een verplichting die voorgeschreven staat in de Heilige Koran. Er staat dat de gelovigen zachtmoedig zijn onder elkaar. Elk gelovige moet ernaar streven om het leed van een andere te voelen en deze proberen te verhelpen met zijn daden en gebeden. Als iedereen deze richtlijnen naleeft, dan zullen alle kleine en grote opschuddingen tot einde komen. Opschuddingen en boosheid ontstaan wanneer het eigen belang de voorrang krijgt
en er geen taqwa, wat rechtvaardigheid betekent, en angst voor God is. Het is de taak van ieder gelovige om rechtvaardig te handelen. Als men zegeningen wil verkrijgen van de gebeden van Hazrat Masih Maud, moet men alle opschuddingen eindigen. Wij zijn gezegend dat wij door Hazrat Masih Maud bij elke stap geleid worden. Wij kennen de ware islam en taqwa. Wij zijn niet zoals andere moslims, die niet weten wie ze wel of niet moeten volgen. Ze hebben leiders die hun aansporen om de keel van onschuldigen door te snijden. We moeten bidden voor hen dat God hen op het juiste pad leidt en dat ze de islam, nog de heilige profeet, sallallahu alayhi wa sallam, vernederen. De heilige profeet, mogen vrede zijn met hem, zegt namelijk: van een ware moslim blijft de andere beschermd van zijn handen en tong. De beloofde Messias, Hazrat Masih Maud alayhi verklaart verder dat door een ware moslim niet enkel moslims, maar ook anderen in vrede en rust kunnen leven. Enkele hoge moralen die in de Koran aanwezig zijn, zullen besproken worden. De eerste vraag is: waarom moet men hoge moralen hebben? In de heilige Koran staat: gij zijt het beste volk dat voor de mensheid is verwekt. Gij gebiedt wat goed is, verbiedt wat kwaad is, en gelooft in Allah. Het is de taak van een ware gelovige en volger van de heilige profeet, mogen vrede zijn met hem, om goede daden te verrichten en zich en anderen te weerhouden van het slechte. Ik wens dat moslims dit begrijpen en hun taak als moslim volbrengen en de schoonheid van de islam aan de wereld tonen. Sinds de moslims de beloofde Messias hebben ontkend, kunnen zij zich niet verbeteren en tot ze de Messias niet zullen aanvaarden, kan niemand hen helpen verbeteren. Ze willen dit niet begrijpen. Vandaag de dag is de Jamaat, wat de gemeenschap betekent, van de beloofde Messias die deze taak volbrengt. Het is onze verantwoordelijkheid om deze taak te begrijpen. Verder is het belangrijk om te zorgen voor de armen en de behoeftigen. Dit is geen gunst, maar hun recht. Hierbij wil ik vermelden dat het slechte van moslims onmiddellijk wordt opgemerkt en dat er daar veel aandacht aan besteed wordt. Maar als er een goedheid is, wordt deze genegeerd. Eerder werd er een onderzoek gedaan naar wie de grootste groep is die almoezen geeft en voor de mensheid zorgt. Dit werd niet door een moslim uitgevoerd. Uit dit onderzoek bleek
dat diegenen die in het bestaan van God geloven of een religie hebben, meer almoezen geven dan diegenen die geen geloof hebben. Verder bleek uit het onderzoek dat de moslims het meest almoezen geven. Dit komt omdat het geven van sadqa of almoezen een verplichting is voor de moslims. Mogen Allah hen de moed geven om ook andere goede daden te verrichten. Allah zegt dan dat we andere prioriteit moeten geven op onze nafs, wat ziel betekent. Hazrat Masih Maud alayhissalam vertelde dat een ander doel van de bijeenkomst, de jalsa, is dat wanneer er veel mensen samenkomen, nemen de behoeften van de mensen toe. Het is de taak van de ware Ahmadi dat die zijn behoeften negeert en zichzelf opoffert voor anderen en zo een voorbeeld geeft van liefdadigheid. Uit Shahadat al-Quran, Rohani Khazain, volume 6, pagina 394, pagina 395. Vervolgens houdt Allah van nederigheid. Er wordt verwacht dat de momin, wat de gelovige betekent, dat hij rechtvaardig is. Als er veel mensen samenkomen, ontstaan er problemen in de gemeenschap. Want verwaandheid vormt belemmeringen voor het lossen van problemen. Elk Ahmadi moet proberen om een nederige persoon te zijn. Want Allah heeft dit kenmerk van Hazrat Masih Maud alayhissalam gewaardeerd en zei: uw nederigheid heeft een indruk gemaakt op mij. Uit Tazkira, pagina 595, de 4e editie, uitgegeven in Rabwa. Als we pleiten dat we tot Hazrat Masih Maud alayhissalam behoren, moeten we ernaar streven om aan zijn vereisten of kwaliteiten te voldoen. Verder wordt er veel belang gehecht aan het spreken van de waarheid. In ieder geval is het belangrijk dat men de waarheid spreekt. God, de Almachtige, zegt dat men zulk een niveau van eerlijkheid en rechtspraak moet hebben, dat men zelfs een eerlijke verklaring durft af te leggen, die niet in de voorkeur van jezelf of je geliefden gaat. Men moet dus altijd de voorkeur geven aan de waarheid. Verder moet men proberen om anderen te vergeven en geduld te hebben. Men kan deze aard enkel uiten als er mensen samenkomen en er iets gebeurt. Hazrat Masih Maud alayhissalam heeft hierop de nadruk opgelegd en deze gestaafd met de leer van de Heilige Koran. Nadien wordt de nadruk gelegd op de niveaus van volmaaktheid en rechtvaardigheid die in de Heilige Koran zijn vastgelegd. Er is geen enkele boek dat de Heilige Koran, die de niveaus van wraakzucht voor een vijand tegen kan houden,
om zo de niveaus van volmaaktheid en rechtvaardigheid toe te passen. Dit zijn de niveaus die kenmerkend zijn voor de islam en voor de moslims. Het is onze verplichting dat we deze goede daden verrichten. Hazrat Masih Maud alayhi salam vertelde: als er veel mensen bijeenkomen, kan men zien wie beleefdheid toont en dan pas kan men weten of men hoffelijk is. Als er mensen samenkomen en men hoffelijkheid toont, brengt men de mooie leer van de islam naar voren. Deze voorbeelden zorgen ook voor tabligh en zijn het kenmerk van een ware Ahmadi. Veel mensen worden naar de gemeenschap toegetrokken omdat ze beïnvloed worden door de houding van de Ahmadis. Er zullen onder jullie ook diegenen zijn wiens ouderen naar deze bijeenkomst zijn gekomen voor de zegeningen van deze bijeenkomst. Door het voorbeeld geven van jullie ouderen zullen anderen de moed hebben om de waarheid te onderscheiden. Maar van de aanwezigen vandaag zullen er ook mensen zijn die door hun goed gedrag de anderen zullen beïnvloeden. Uit verschillende landen krijg ik verslagen dat hun inwoners naar de jaarlijkse bijeenkomst kwamen. De aanwezigen vertellen dat we door deze bijeenkomst de ware leer van de islam te weten zijn gekomen. Daarnaast zijn er duizenden mensen die vreedzaam blijven. Ook sommige religieuze leiders of tegenstanders, afkomstig uit landen van Afrika, werden beïnvloed door de bijeenkomst bij te wonen. Door de mooie leer van de islam bekeerden ze zich tot de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Zo worden de tegenstanders ook beïnvloed. 2 maanden geleden werd er ook een jaarlijkse bijeenkomst georganiseerd in Duitsland. Daar was een koppel gekomen uit een buurland. Ze waren tegenstanders van de islam, of ze hadden tenminste geen goede indruk van de islam. Ze hadden een band met Ahmadis. Ze dachten: we zullen eens gaan zien. Want de Ahmadis maken zoveel rumoer dat de islam een vredevolle religie is. We zullen eens gaan zien of het waar is. Ze waren van plan om te betwisten en dachten dat ze toch niet beïnvloed zouden worden. Toch waren ze onder de indruk door de sfeer van de bijeenkomst. Nadien hebben ze ook mij ontmoet en besloten om tot de Ahmadiyya gemeenschap te bekeren. Sommigen zeggen dat wanneer ze de beit, wat de eedaflegging betekent, aan het doen zijn, ze het gevoel hebben om toch mee te doen, hoewel ze dat eerder niet wilden. Dit komt
door de sfeer die tijdens de wet ontstaat. Als ons gedrag of het gedrag van de meerderheid anders is, dan zal de tijdelijke sfeer van de wet hen niet beïnvloeden. Of een tijdelijke sfeer van een rechtvaardigheid kan nooit hun hart zoveel beïnvloeden. Dus elk aanwezige tijdens de bijeenkomst doet mee aan een verborgen vorm van tabligh. Vorige vrijdag had ik het over de vrijwilligers die werken tijdens de bijeenkomst. Ze doen verborgen tabligh door wat ze doen of zeggen. Niet alleen de werkenden, maar ook alle aanwezigen die er zijn, doen mee aan deze verborgen tabligh en hebben een invloed op anderen. Dus, o aanwezigen, of je nu jong, oud, man of vrouw bent, tijdens de jaarlijkse bijeenkomst is het jullie verplichting dat jullie een goede voorbeeld geven dat anderen beïnvloedt. Je moet erop letten dat dit voorbeeld niet tijdelijk is, maar dat dit voor altijd is en je een ware moslim maakt. Het is belangrijk dat ieder van ons zijn belang en zijn verantwoordelijkheden begrijpt, zodat we veel kunnen bijleren van de Jalsa. Het hebben van een goede reputatie is een verplichting voor een Ahmadi om de boodschap van vrede te verkondigen. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: het is jouw verplichting om elke mens, of je die kent of niet, te begroeten. Uit Sahih Bukhari, hadith 28. Zulk een advies en verplichting kan een einde maken aan de wereldlijke conflicten als men die naleeft. Als je elkaars dua's, wat gebeden betekent, geeft, dan kan het niet dat er in onze harten een gevoel van haat, kwaadaardigheid en bescheidenheid ontstaat. Maar de vereiste hiervoor is dat je de dua vanuit je hart doet. Als er geen ondeugdheden zijn, dan is het onmogelijk dat er problemen ontstaan in de maatschappij. Het is belangrijk dat we veel aandacht besteden aan de boodschap van vrede. De islam besteedt daar veel aandacht aan. Deze boodschap geldt niet alleen voor je vrienden of familie, maar men moet de boodschap van vrede aan iedereen geven. Dus, de aanwezigen op Jalsa moeten hieraan belang hechten en daarnaast moeten ze ook zorgen dat heel de omgeving vreedzaam wordt. Mogen Allah zijn zegeningen en verzoening aan ons schenken. Dan wil ik nog enkele punten herhalen over het arrangement. Kleine kinderen zijn meestal bij de moeders, maar 8 à 9-jarige kinderen die bij de mannen zijn niet zo heel jong dat ze de toestemming hebben om buiten te spelen, of dat de mannen met hun kinderen ook buiten mogen tijdens het programma. Anders zullen kinderen nooit respect hebben voor de Jalsa.
Een 7-jarige kind krijgt de mogelijkheid om te bidden, omdat het kind weet wat hij doet. Daarom moeten we de kinderen inlichten dat de jaarlijkse bijeenkomst een doel heeft en we daarvoor hier zijn. Als we ze van klein af niet zullen trainen, dan zullen ze dat later ook niet weten. Daarnaast verontschuldigen de vaders voor hun kinderen en zitten ze buiten, waardoor een slechte indruk wordt gemaakt over de bijeenkomst. Zo zijn er ook vrouwen die tijdens het programma buiten zitten en praten. Ze moeten ook binnen zitten en naar de toespraken luisteren. Want de toespraken van de geleerden gaan over de kennis en het spiritualisme. De Ahmadi-geleerden preken immers niets buiten de Koran, de Hadith en de leer van Hazrat Masih Maud alayhi salam. En dat wat we hedendaags nodig hebben. We moeten dit begrijpen en uit de Jalsa voordelen halen. We mogen ook niet zeggen dat we de toespraak van die zullen luisteren en van die niet. Of dat we die toespraak al gehoord hebben. Dat is fout. Elk ervoor aangeduide persoon die een toespraak moet houden, heeft daarvoor moeite gedaan. We moeten naar hun toespraken luisteren. Als we naar de Jalsa zijn gekomen, is het de bedoeling dat we het hele programma volgen. Over de tent van vrouwen met kleine kinderen hoor ik ook van alles. Dat de moeders onderling meer praten dan het lawaai van de kinderen. De vrouwen die instaan voor het arrangement en de anderen moeten daar aandacht aan besteden. Als de vrouwen zelf zwijgen, kunnen ze tenminste iets horen van de toespraken en zullen ze toch voordelen daaruit kunnen halen. Voor de werkenden die instaan voor het arrangement wil ik nogmaals herhalen dat ze hun verplichtingen goed moeten vervullen. Ze mogen niets te gemakkelijk nemen. Degenen die instaan voor de veiligheid moeten ten eerste vriendelijk zijn en daarnaast moeten ze ook goed opletten. Ze mogen niets te simpel nemen en de anderen moeten ook heel aandachtig zijn. Elk Ahmadi staat in voor onze beveiliging. Het is de verplichting van elk Ahmadi dat die een oog moeten houden op hun omgeving. Als er iets misloopt of als men denkt dat er iets niet klopt, moet men dat direct melden aan degene die instaan voor het arrangement. Bij het binnenkomen en het buitengaan is er een grote drukte. We moeten daarbij geduld hebben. Bij een grote drukte moet men extra aandachtig zijn. Op zulke momenten kan er iets gebeuren. Je moet daarbij voorzichtig zijn. De aanwezigen moeten zonder dit persoonlijk te nemen luisteren naar degene die instaan voor het arrangement, of die nu jong is of oud. Als die hun verplichting aan het vervullen is, moet je dat waarderen en naar hun luisteren. Op de planning van het programma die uitgegeven is, staan deze adviezen vermeld, of tenminste de meeste. We moeten die lezen en proberen te gehoorzamen. Vervolgens wordt er ook geklaagd over het gebruik van de ID-kaart. Het is beter dat ik deze al in het begin aanhaal. Het is onze verplichting dat we zelf zorgen voor onze kaart en deze juist gebruiken.
Je geeft je kaart niet uit aan anderen, ook niet aan familie. De kaarten kunnen alleen gebruikt worden waar je toegang hebt. En kan enkel gebruikt worden voor de persoon van wie de kaart is. Daarom mogen de kaarten niet onderling uitgeleend worden aan vrienden of gezinsleden. Iedereen moet zijn eigen kaart gebruiken. We moeten dua doen dat Allah deze jaarlijkse bijeenkomst zegent en we moeten proberen dat we elke dag sadqa, almoes, geven. Mogen Allah deze jalsa zegenen en mogen Allah ons de kracht geven om deze zegeningen te bemachtigen. और उसी शख्स के लिए इस्तेमाल हो सकता है, इसलिए अपने कार्ड किसी भी अपने दोस्त या वाकिफकार या करीबी को नहीं देना। जो जिसका कार्ड है वो इस्तेमाल करे। और सबसे बढ़कर ये कि दुआ करें कि अल्लाह ताला हर लिहाज से बरकत फरमाए जलसे को, और जिसकी जितनी जितनी तौफीक है रोज़ाना सदका भी दे सकता है, बल्कि देना चाहिए और दे। अल्लाह ताला हर लिहाज से इस जलसे को बरकत फरमाए और हम तमाम बरकत समेटने वाले भी बने। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله